Zaterdag 8 september was het weer tijd voor de 9e editie van het Fun for All Festival. Een jaarlijks terugkerend festival in Sleeuwijk voor jong en oud. Ook dit jaar waren er weer veel activiteiten in het park. Voor kinderen waren er springkussens, een circusschool en een hele hoge klimtoren. Voor de rest was er live muziek met diverse artiesten uit de regio en een diversiteit aan foodtrucks. Volgend jaar hebben we 10-jarig lustrum en dan proberen we er iets moois van te maken. Niet dat het nu niet mooi is, maar een grote naam of zo. Dus jullie willen het volgend jaar, omdat dan de 10e editie worden, ietsje groter weer uitpakken eigenlijk? Ja, het is een beetje dubbel. De Fun for All bestaat 10 jaar, maar wij als stichting bestaan volgend jaar 5 jaar. Klopt. Want we hebben het overgenomen van Trema, dus het is eigenlijk een beetje een dubbel feest. 5 jaar stichting en 10 jaar Fun for All. Doen, wat komt er op te reden? Of? Even kijken, nu krijgen we de derde band. Die beginnen om 5 uur en tot 6 uur. En zo hebben we 5-6 bands, heel de avond door. Tot vanavond een uur of 11, 12 uur. En dan moeten we stoppen. En dan stoppen we ook. En er gebeurt nooit iets rottigs. Of... Het is gewoon gezellig. Beetje hippie festival Gorinchem, hè? Achtig. Niet dat we dat willen even naren of naapen. Nee, maar gewoon verbeteren. Doel, zeg maar, we proberen hier een leuk feestje te bouwen voor de buurt. En verder. En ja, naar mijn idee wordt het elk jaar steeds drukker. Ik weet niet hoe het bij jou is. Ja. Volgens mij hoeven we niet echt meer reclame te maken. Iedereen komt wel langzaamaan een beetje hier naartoe. Ja, en ik denk dat we gewoon een leuk feest neerzetten. Zeker, 100%. Toch? Ja, ja. Toch? Ja. Het is een grote organisatie elk jaar weer. Maar we doen het met z'n drieën. En nog 27 vrijwilligers.